Het Drents-Friese Wold, meer dan 6000 hectare nieuwe wildernis. Soms heb je het gevoel dat je in Canada bent. In de nieuwe wildernis treedt de mens terug en krijgt de natuur alle ruimte. Op de lange termijn zal hier een bos komen met meer loofhoutsoorten, onder andere eik, maar ook berken. In het stuifzand kun je genieten van weidse vergezichten en van karakteristieke planten en vogels. Op de lange duur verwachten we hier edelherten en misschien zelfs de wolf.